Vloggers zijn geweldige mensen. Ze hebben fans. Ze verdienen miljoenen. Het zijn de supersterren van vandaag. Daarom wil iedereen wel vlogger worden. Heel Nederland leidt aan Vlogmania. De familie Kik wil de bekendste vlogfamilie van Nederland worden. Yes! Ja? Yes. Hier, kijk dan. Merchandise. Wat? Merchandise is binnen. Ja, maar die zou je toch pas bestellen bij 1000 volgers? Ja, nee, maar je moet er gewoon meer zien als reclame. Kijk, onze naam staat erop en alles. Ja, nee, het is hartstikke leuk. Maar hoeveel heb je besteld dan? Ja, 400. 400? Ja! Ben je helemaal gek geworden? Hoeveel kostte dat dan? 1200 euro. 1200 ja. euro? Maar onze YouTube-inkomsten deze maand waren 3,60 euro. Ja, je moet groot denken, hè? Jij denkt niet groot. Je Ik moet denk gewoon... wel groot, maar dit is gewoon bullshit. Oh ja? Oh ja? Denk je dat Dagobert Duck zo groot was geweest? We doen niet te investeren. Hey, kikkertjes, dit is de familie Kik! En vandaag gaan we schoolspullen kopen. Yeah! Want bij een nieuw schooljaar horen natuurlijk ook nieuwe schoolspullen. Ja, maar niet alleen maar van die dure merken, hè? Nee. Hey, geld groeit me niet om mijn rug. Dan krijgen we weer allemaal van die goedkope troep. En wel genoeg geld voor camera-spullen. Door het vloggen zijn we straks stinkend rijk, ja? Ja, en dan kun je alle spullen kopen die je wil. Ja, gouden agenda, diamanten ballpen. Of een chauffeur voor naar school. Kunnen we lekker uitslapen. Ja, ja. Nou, we kijken deze. Allemaal agenda's, je mag er uitzoeken. Ja. Och, kijk deze nou. Ja. Mooi, die is toch schattig. Ik ga toch niet met een poesagenda lopen? Ik ben 15. Ja, ja. Nou, is toch jammer? Ik ben gekke poesen. Ja, nou, ik ook. Oh. Hé, hey, eindelijk. Eindelijk een leesbril. Zie je eindelijk hoe knap ik ben? Dat is lachen. Ja. Leuk. Hier, kom eens. Kom eens. Nee, ja, ja, kom even. Nee. Kom even. Oké, jongens, jullie budget is 10 euro. Zodat jullie leren om te gaan met geld. Want daar doen we het eigenlijk voor, hè? Zodat jullie leren dat geld niet vanzelfsprekend is. En dat je leert bewust te worden van geld. Ja. Hè? Maar dan wel een leuke vlog. Ja, ja. 10 euro, daar kan je niet eens een rugtas verkopen. Zo ondankbaar. Jezus. Kijk, dan wil ik ook nog even iets serieus bespreken. Want wat betreft de budgetten... Nou, jee. Laat je dat? Ik had hem echt niet door. Mam, mag ik deze? Oh ja, even kijken. Nee, deze is 18 euro. Dat kan dus niet. Want je hebt maar 10 euro. Kijk, dan moet je creatief zijn. Ja, ja, hey, of we maken er gewoon een challenge van. Hoe bedoel je? Ja, nee, jatten we hem gewoon, maar ik bedoel... Kun je het niet maken? Oh, dit is toch een challenge? Oh, dat is veilig. Nee, joh, er zit helemaal niet zo'n plastic ding aan. Hier, hoog op. Oh, het is een challenge? Ja, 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 we gaan... Dat is spannend, joh, dat is lachen. Hey, wij zijn bekende vloggers. Ja, ja, goed. Jullie, ga jij rennen? Loop jij de winkel uit, dan ga ik jou filmen. Ja. Lachen, joh, lachen. Meneer. Meneer. Mag ik even kijken wat u... Nou, liever niet. Ik ben geen crimineel. Ja, you got me. Maar dat is een challenge. Ja. Leuk geprobeerd, maar dit is winkeldiefstal. Nee, wacht even. Niet zo flauw doen nou. Wij zijn van de familie Kik, weet je wel, van de vlogs. Wij zijn de Kikkertjes, de vlogfamilie Kik. Het is gewoon een challenge. Ja. Mm-hmm. Leg dat maar uit aan de politie. Nou, zeg. Hij snapt het niet. Yes. Ja. Rennen. Ah! Wacht. Nee. Even rustig. Laat mij man los. Laat hem los. Hey, nou ja, kennelijk was het toch strafbaar wat Michael heeft gedaan. Je mag ik helemaal niks meer in het land. Ja, gewoon een leuke challenge. En je moet meteen mee naar het politiebureau. Ik zei het toch. Papa is gewoon een dief. Hou je mond. Film dit, hè? Ja, ik film het. Oké, lieve kikkertjes. Als je het een leuke video vond, druk dan op like en abonneer je. En laten we gaan voor die 40 miljoen likes. Doei, doei! Reviewer Martin komt elke dag naar de winkel van Bea om spulletjes te kopen voor zijn vlogs. Bea. Martin. Wat... Deze wordt het. Oh. Zo, is dat niet een beetje zwaar? Ja, eigenlijk is hij veel zwaarder dan dat ik dacht. Ja, ja, ja. Maar ik heb een karretje. Oh, nou, dat is handig. Nou, dat wordt dan 29,95. Binnen.
Ja, je kan. Ja? Ja, is gelukt. Nou, tasje erbij. Doe maar. Ja, joh, laat ook eigenlijk maar. Oh. Die bal is zo zwaar, dan scheurt mijn zak uit. Oh, nee, dat moet niet. En dan loop ik over straat met een kapotte zak. Nee. Weet je? Nee. Er is genoeg plastic in de wereld. Nou, je hebt gelijk ook. Hé, ik ga vloggen. Martin, vlog ze. Dag. Dag. Ja. Welkom alweer bij een nieuwe aflevering van Martin's Review. En vandaag reviewen we deze kaarsenstandaard. Het is een prachtige vormgegeven kaarsenstandaard. Ik heb zijn model nog nooit eerder gezien. Het is heel modern. Nou, eens kijken. Wat me opviel is dat er twee formaten. Het is een tweeformaats kandelaar. Dus er moeten twee soorten kaarten in. Een dikke kaars gaat er hier zo in. En dan apart. Kijk, hoe leuk. Twee zo. Nou, dan is dit de brandende situatie. Het ziet er prachtig uit. Alleen ja, als ik deze omhoog doe, dan druipt die niet, maar dan gaan die druipen. En als ik zo doe, dan druipt die dikke. En die twee dunne niet. Dus dat is. En in het midden, dan druipen ze alle drie. Dus dat is niet. Dat is brandgevaarlijk. Dat kan echt niet zo. Blaas die weer uit. Het is. Daar is niet goed over nagedacht, denk ik. Ja. Dan gaan we snel naar de conclusies. De voordelen. Mooi dessin, marmerachtig. Plaats voor drie kaarsen. De nadelen. Verschillende kaarsdiktes. Je moet twee verschillende soorten kaarsen kopen. En de kaarsen staan schuin. Dat gaat lekken. En hij rolt steeds om. En dat is heel brandgevaarlijk. Nou, dat was het weer, hè. Bedankt voor het kijken. En vergeet niet te drukken op dat duimpje. Dag. Geert Bakker ziet overal complotten. Zelfs als hij tv zit te kijken. Weten jullie al wat we vandaag gaan eten? Jazeker. We gaan vandaag pannenkoeken eten. Varkens kunnen niet praten. Bestaat gewoon niet. Een onzin. Geert, knip, knap, knorretjes, een kinderprogramma, hè? Waarom zouden wij moeten geloven dat varkens kunnen praten? Wie zit daarachter? Dat is toch grappig, van die pratende varkentjes? Ik vind het wel geinig. Ik ga er een vlog over maken. Ik ben boven. Nou, doe je dan een beetje zachtjes, hè? Ik heb geen zin in herrie. Ja. Dat is zeker lekker. Hallo, kinderen. Vandaag wil ik het met jullie hebben over iets dat ik vanmorgen op tv zag. En dat heet knip, knap, knorretje. Dat gaat over een familie van varkens. Een vader en moeder varken en twee kindervarkens. En die varkens die kunnen praten. Kijk maar. Weten jullie al wat we vandaag gaan eten? Jazeker. We gaan vandaag. Het programma suggereert dus dat bepaalde varkens in staat zouden zijn om de Nederlandse taal perfect te spreken. En dat is iets waar ik zeer grote vraagtekens bij zet. Sterker nog, ik zie dat als een complot. Dus u heeft nog nooit een varken horen praten? Uw hele carrière niet? Ook niet een paar woorden? Oké, bedankt. Ik ben dierenarts aanbellen. Dit was al de achtste. En geen één heeft ooit een varken horen praten. Dat is dus mijn punt. Zeer verontrustend. Ik heb een biggetje geleend bij een boer, zodat ik kan onderzoeken of een varken gevoel heeft voor taal en in staat is om een paar woorden Nederlands te leren. Biggetje, kan jij dit lezen? Goedemorgen. Het lijkt alsof dat beestje zich überhaupt niet kan focussen. Als één woord al niet gaat, laat staan complete zinnen. Voor mij is dit voldoende bewijs voor een complot. Nu heb ik dus een theorie dat bepaalde televisiemakers, producenten, ons willen laten wennen aan het idee van pratende varkens. Met de bedoeling om op termijn in alle tv-programma's acteurs te vervangen door varkens. Maar denk ook aan het journaal, spelprogramma's. Straks zien we alleen nog maar pratende varkens. Omdat dat goedkoper is. Vandaar het complot. En ik zie mezelf daarin als een klokkenluider. Absoluut. Ik ben nu in Hilversum bij het productiebedrijf dat het programma Knip, Knap, Knorretje gemaakt heeft. En ik ga nu naar binnen. Mevrouw. Waarom pratende varkens? Wordt u betaald om te zwijgen over het complot? U kunt het beste maar gewoon meteen toegeven. Beveiliging! Varkens kunnen niet praten. En ze zullen nooit acteurs of mensen op televisie kunnen vervangen. Televisie maken is mensenwerk. Ja, arresteer me maar. Ha, ik heb het ervoor over. Ja, wegwezen. Lafaards! Kinderen, ik zal niet opgeven. Varkens kunnen niet praten. Nooit niet. Wij zullen niet stoppen. Het is avond.
Alle vloggers zijn druk aan het editen om morgenochtend vroeg weer een nieuwe vlog online te kunnen zetten. Voor iedereen die leidt aan vlogmania, goede nacht en vlog zacht.